Ik zeg zelf soms ook wel eens gekscherend, ik ben aan het vissen, maar dan aan mensen eigenlijk. Ah, En dan praat ik met mensen. Nou, heb je weer beet? Ja, ik heb het. Geweldig. Geweldig. Zo, wat een fietstocht. Hey. Goed is. Hey. Hier bij een aardige trui voor een Christvlog. Alvast fine feestdagen aan wenske. Groeten is het team van Foute Kerstswetter. Mocht je nog ook wat opsturen willen? Doe dat dan. Doe dat gewoon. Jongen. Ik haal zo vaak je zien laten waar ik ben. Stuur er wat heen dan. Nee, maar er komt wel, ik ga wel een adres geven. Ik heb verschillende dingen gedaan. Ja? Bijvoorbeeld, ik had de camera beet. Ja? Toen was keihard op mijn draven en dan smiek ik dat zien die jongen. Ja? En het volgende shot dan race erop naar Rijmen staat met een hasseltje trial om, snap je? Nee, niet heel dol, maar... Is het moeilijk om te snappen? Misschien kan je het even voortman. Oké, nou ik kom, shit. Pak hem eens. En de film staat even zag. Ruben een beetje aan de kant hoor, dit is gevaarlijk. Oh, try is at home. Dus de films mee. Oh. Zit je nou te filmen? De films mee. Ongeacht dat ik wat voor zees. Bist dat filmen? Ja, jongen, natuurlijk moet filmen. Filmen is altijd. Waar komt dit op? Dit komt op een Friese vlogger. Oké. Dat ken ik net. Was toen. Ik kom hoor en dan, als ik onder VJ ben. Ja, dan gooi ik die dat ding. Smis het eruit, zie je jongen? Ja. En toen maar 1, 2. Oké, en dan doen we het volgende shot. Ja. Zo. Driving home naar het Heideland. Geweldig. Ja, die kist hier maar aan denken, jongen, die fietsen hier. Ja, denk maar om, want ze fietsen je zelf van de zakken gooien. Dit is luid, hè? Dit is luid. Fiets capital of Europe. Goeie, leuk dat je met me jongen naar je video. We zijn onderwijs naar de stadskas. Want we zijn ook uitgenodigd voor de ondernemerslunch. We zijn ondernemers, hè? Oh ja? Ja. En wie eet ik wel? En we eten. Ja. En we zitten ook in stadskassen. Dat is wel lekker. Ja, dat doe je wel lekker. Ik krijg wel zin om wat inderdaad inmiddels. Ja. Maar goeiedag. Hoi. Een bekende, hè? Ja. Ken je al, ja, joh. Ik ken hem eens. Die vrouw van het schimmeitje van de kantelaar. Kimmeitje! Schimmeitje, ja, dat ik ook bij deze maat niet. Ja, bij onderop matten. Schimmeitje! De stadskas, dat is er al weg. Oké, machine, weer een machine. Je maakt lekker een foto, hè? Ja, als dit vieze container is, maar doen. Of wij containers, man. Wat is met die containers heel daar? Containers, jongen, die moest omarmen hier. Dat is het verhaal eigenlijk achter de groottener. Ze binnen nog één keer. Deelden met mij. Nou, wat leuk. Oh, wat een lawaai. Wat een geloord. Ja, dit is dus de jaarlijkse ondernemerslunch. Om de dag van de ondernemer te vieren voor de gemeente Jout. Ik zeg al bekend niet. Is het waar de zwaai zijn? Ja, volgens mij doet hij het. 24/7 gaan, het werk is nooit klaar. De rug is soms verbogen, de handen vermoeid, je brein...
hartstikke leuk en aardig, maar we moeten weer ondernemen. We moeten ondernemen. Zwaar nog helemaal niet. We moeten weer Helemaal niet, zo. we moeten weer ondernemen. We moeten weer ondernemen, meisje. Wie ben je Nou, hè? Nee, de Sip van de ploeg. Zo. de huis van? Hij is de Sip van de ploeg. Goeie. Goeiedag. Goeiedag meneer. Hallo. Hallo, hoe is het met jou? Goed. Hoe ben je net? Je bent nog Sip van de ploeg, of net? Wat zegt u? Je bent nog Sip van de ploeg? Siep van de ploeg. Ja, hij lijkt er wel op. Ja, je ligt er woord op, hè? Je bent er toch. Je had er woord van. Ja, Ja. dat zeggen ze wel vaker. Staat Ja? niet zo goed Fries. Of je lijkt op Siep van de ploeg, zegt Oké, u. ja, dat Maar heb wat, ik bent, vaker wat bent u gehoord. aan het doen? Ik maak een video hier voor de Frieske Vlogger. Ik heb een YouTube kanaal. Ach, En dan praat ik met mensen op straat. wij komen uit Quinshul. Waar? Quinshul. Quinshul? Een heel klein wel eens dorpje van gehoord, maar- naast de stad Den Haag. Ah, oké. En nu bent u hier in Leeuwarden? In het Voor Westland. het eerst. Op Westland, oh, dat ken ik wel. Ja. Ja. We hebben kennis in Wateringen. Ja, want Nou, daar wonen wij vlakbij. dit is een Westlandse kas en dat is een Westlandse kas. U hoeft er eigenlijk helemaal niet hier naartoe te komen. Nee, niet voor die kassen. Het voelt een beetje alsof we thuis komen. Ja, inderdaad. Dat is een beetje thuisgevoel, hè? Nou, veel plezier, hè? Veel plezier. Ja. Dag hè. Ja, dag. Tot ziens. Nee, dat ik verneem wel. Als toen de best dan Ja. gedraag ik me oors. Tuurlijk, dat snap ik wel. Ja, dan ben ik heel erg frivol en gelukkig. Ja. Er wordt dan een beetje meer die depressieve stafvallen. Depressieve stadsvlogger. De stadsvlogger dit heel je wil had in het leven. Die continu maar een soort van, ja. Hey, als ze de bieb is, dan gedraag ik me. Ik weet het, dan wil ik wat graag. Goeie. Hallo. Ja, ik weet niet, ik draai me gewoon oors door de bieb is. Dan moet je oppakken. Dan moet hij oppakken. Oppakken, ja. Wij wijzen. Ja, Bart moest zo zijn, want ik moet even een cadeautje voor hem helje. Die wint natuurlijk juist een jitje. Zit je met de zin trouwens, jongen. De zin is kind even, jongen. En de hele terrassen zitten hier al vol, jongen. Ongelooflijk. Het is toch wat. Zit maar in. Oh, mensen op het terrasje hier te zitten. Zin. Hoi. Maar goed, ik moest ook wel even Bart en Fot sturen, want ik ben een cadeau voor hem helje. Maar goeie. Hoe is het met jou? Ja, best. Ben je mee? Ja, goed. Ja, je laatjes zijn wordt naar mee. Ik ken je ook horen net. Nee, maar Met je sakanizen. ik vind het wel aardig, zo stel je rondrest. Oh, wat dan? Nou, maar dit is de camera. Ja, Oh, hier is jij de jongen wel. Nee. nee, dit is er net. Wel een protestjongen, maar dit is er net. Best wel aan het opnemen. Ja, ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. En dan ben ik op straat en dan praat ik meestal op straat eigenlijk. Ja. Precies wat er nou gebeurt eigenlijk. Ja, nou, dat Leuk. En gebeurt. waar ben je hem onderwijs net daar? Naar de auto. Oké, je hebt al even in de Ja, we sterk. hebben tas vol hier nog. Oh, tas, ja, de tas is meer vol. Ja, tas met vol. Blommen Een streekboer, wat is het? Ben je bij de streekboer geweest? Nee, de mannen naar hen. Oh, oké. Ja. Wat heb je gekocht dan? Vreeg je mij? Nou, dat was net weten toch. Nou, dat is wel bereid. Nou, van alles. Wat Oh, etens van goed, wat klein goed, kleden toch? Ja, Hè? dat is best. Mooi Ja. om Ja. te zien. Hey, werken. nog een dag. Ja. Ja? Succes. Oké, Hoi. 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 Hey, Hoi. Ja, je vindt me vaak gauw en al wanneer mensen dat ik weer van willen hè, maar te praten. Dan vind ik het soms ook wel leuk om het een beetje te rekken, maar ik kan natuurlijk net voor niks rekken. Geweldig. Ik zei, je zou eigenlijk denken van, hè, als de Frieske Vlogger, van goh, ik wil mensen interviewen. Drokte, dat is goed. Want ik ben voor de meesten. Maar eerlijk zijn werkt het net helemaal zo. Het is toch, zelfs in die ondernemers niet schrijft ik wel. Dan ben je te volle. Als je te volle bent, dan kun je net kiezen. Uit de meesten, het aanbod van meesten wat hier al jaar is. Dit stuit is het aanbod heeg. Grut. Dus ik moet nog echt even... Poeh, dan mag ik nog kiezen, ik nog. Ik zal even zien. Even zien. Goeiedag mevrouw, mag ik je wat vragen? Ja? Ja, ik maak je een video hier in Ljouwt even. Ik praat met de meesten op stritten. Zou ik je wat vragen, Maya? Ja, maar ik ben niet zo heel comfortabel met op beeld. Ik ben er een beetje ongemakkelijk in. 8 maanden 8 maanden? ongeveer, ja. Maar ben je in van 8 maanden naar van 0 naar dit? Van trimzikje tot weer normaal. Want ja, ik denk dat ik zo'n soort baard ga kennen of net. Ja hoor, groeien laten alles. Niet kan knippen. Ja, zou je deur het zo? Ja. Lid hij ook knippen of doe je het zelf? Ja, ik doe zelf alles. Ja, hè? Ja. Nou, dat zit ook goed in ons. Ik Ja. knip het zelf. De boppenkant ook. Ja, dat hak ik, ja. Dat komt wat minder plakken in, hè? Ik had het idee dat ik jou zo short, dan zoek ik eigenlijk naar mezelf zo 20 jaar. Ja, zou je best kennen. Ja. Dus ik heb een speel in tegen, hè? Dus ja, dat gaat wel. Zo.
draaien. Mag je wat vragen? Ja, maar wel vragen. Wat vind je van deze muziek? Ik, Ja. jazz is het wat, hè? Ja, dat was jazzy, hè? Ja. Ja, weet het dan niks, hè? Luister je toezicht naar dat soort muziek? Nee, Nederlandstalig. Oh ja, je bent van Nederlandstalige muziek? En Nederlandstalig. wat is dan jouw favoriete Nederlandstalige noemer? Dat weet ik niet, ik heb veel. Want, piratenmuziek ben ik van. Wat vind je nog heel goed hit? Ik ben Engelbewaarder, dat vind je heel goed hit, hè? Ja, de oude versie is mooier. Oude versie? Ja, van Mieke, hè? Oh, ja, dat kan ik niet. Ja. Is het een oude versie? Dit is een oude versie? Ja. Oké. Ik denk dat hij al 40 jaar oud is. En had je nog een Hollandstalige muziek luisteren? Wat voor zender moet je dan luisteren? Ik zit altijd op Piratenstream. Ja, streams? Ja, ik zit altijd op stream. Je luistert net gewoon via de FM? Je luistert... Ja, ook wel, maar meestal stream. Want de geheime zenders, dat is je ding wat verbied, denk ik, hè? Nee, jongen, dat leeft. Oh ja? Ja, jongen, in Twente, Drenthe, gewoon overal wel, hier ook wel weer. Maar ik in de ether dan, of alleen via de streams? Ja, ether en via de streams. Oké. Dus, maar ik ben altijd op vrachtwagen, dus ik heb hem altijd op stream. Piratenmuziek. Hé, wat heb je nou? Mensen met spandoeken. We zien hier even een leefbare aarde voor alle kleinkinderen. Zit je nog meer? Grootouders voor het klimaat. Oh, dat ben groot. Oh, grappig. Zie je hier, een mooi fietsen hier. Oké, helemaal. Ja. Heel mooi. Goeiedag, hallo. Goedemiddag. Hallo. Hoi. Je bent de grootouders voor het klimaat? Alleen wij hebben geen hesje aan. Kijk. Ik ben geen grootouder. Ik wil Nee, maar hij is een kleinkind voor het... hij is het kleinkind. Nee, hij is ik wil wel liever niet op. Ik wil wel liever niet op. Nee. Wij zijn wel grootouders. Mag ik je wat vragen? Waar mag ik wat vragen? Ik ken wel Fries, maar... Ik ben een Frieske vlogger. Ik ga een YouTube-kanaal. Een Frieske Oh, vlogger. je bent een Friese vlogger. Ken je dat wel? Eline had je al meteen herkend. Ja. Oh ja? Dus, zo? ja, kijk, daar hebben we de Friese Misschien vlogger. bij Corinna ook ergens, want die kan het verhaal natuurlijk. Maar wij weten ook wel wat. je steer, ik zie een spandoek. Wat ben je moet doen? Nou, de volgende week zijn de verkiezingen natuurlijk. En wij willen met name nu even de grootouders oproepen van stem bewust. Stem voor het klimaat. Ja. Dus we hebben een algemeen foldertje voor grootouders voor het klimaat. Hè, want die zijn sinds kort hier in Friesland actief. En we hebben ook nog van stem bewust. Zo van ga kijken welke partij is goed voor het klimaat. Ja. Hè? Nee, wij zijn er niet van de organisatie. Maar Nee, wij supporten. wij supporten Oh, je bent het onze supporters. Nou, dat is belangrijk, toch? Je bent eigenlijk de belangrijkste eigenlijk. Dat komt het wel. Nou, we vinden toch dat we Nou, wij netjes mogen vertellen. ook wel zeggen vanuit welke Ja, wij organisatie. zijn eigenlijk van XR. Extinction Rebellion. Oh, oké. Oh, Friesland. zo. Ja. Je bent al even oh, je hebt meerdere petten op. Nou ja, in jouw geval hoort, maar... Wij staan hier omdat de grootouders bij onze acties ook wel eens aansluiten. Ja, En zo. omdat we hier uiteraard achter staan. Nou, goeiedag mevrouw. Jo, ben ik een grootouder voor klimaat dan net? Nee, Nee? nee. Wat ben jij dan? Pauze. Oh, je gaat gewoon pauze. Ja. Wat ik heel vaak zag, dat is dat de meesten visken binnen in de stad. He, dat zie je wel eens. Maar heel vaak ben het dan man. Ik ben mannelijke viskers. Maar dit is een mevrouw die rood visken is. Oh. Hallo. Oh, hallo. Hallo, mag ik u vragen, mevrouw? Ik maak je een filmpje hier in de stad hier. Ja? Je bent aan het visken? Ik ben aan het vissen en ik kom uit Zwolle, dus ik kan geen Fries. Oh, dat maakt niks van uit. Oh, u komt helemaal uit Zwolle om hier te vissen? Ja, klopt. Is het echt waar? Ja, zeker. Nee, echt waar. Volgende week is een NK hier, NK Street Fishing. Oh, oké. Oh, dat is hier in de stad dan? Of? Ja, hier in de stad. En wij zijn geselecteerd, dus wij komen even kijken en even de stad ontdekken. En... U bent vooronderzoek aan het doen eigenlijk? Juist. Als ik het zo, ja, dat klinkt misschien heel overdreven, maar oké. Ja. En waar vist u op als ik vraag mag? Roofvis. Roofvis, dus gaan snoeken, snoekbaars. Snoekbaars, roofblij. En u bent dus geselecteerd? Ja, dus je doet eerst al selectiewedstrijden en dan kun je geselecteerd worden voor het Nederlands kampioenschap. Ja, en wij zijn geselecteerd, dus wij gaan het proberen. Ja, wat leuk hè? Ja. En bent u al lang aan het vissen nu dan, of niet? Nu? Nee. Nou, laatst hebben we begonnen, een uurtje of 10. Zijn we een uurtje of 10 begonnen? Een uurtje of 10 waren we begonnen? Ja, zoiets. Oké, heb je al iets dan ja, wat uitgevist? bazen. Maar we zijn vooral ook overal een beetje aan het kijken, omdat we het water hier niet kennen. Nee. Dus we zijn even aan het kijken van nou, waar zit de baas, waar zit de snoek, waar zit de roofblij. Kunt u op een gegeven moment dan een beetje dat lokaliseren dan? Dus Ja. van, oh daar zitten ze? Jawel, zeker wel. Ja, hè? Ja. Dus dan gaan we strategie bedenken thuis van waar gaan we starten en hoe gaan we het aanpakken, welke kleurtjes, welke tactiek. Want waar gaat het dan om? Wie de meeste vissen op de aantal lengte? centimeters, ja. oké. Dus de 5 grootste baarzen en de 2 grootste snoeken, de 3 grootste snoekbaarzen. En dan heb je ook altijd nog, als je een roofblij vangt bijvoorbeeld, die telt ook mee.
Oh ja. En dan worden al die centimeters bij elkaar opgeteld. En wie de meeste centimeters vangt binnen 5 uur. Ja, vorig jaar waren we ook geselecteerd. Werden we 9e van Nederland. Dus over het algemeen zijn het eigenlijk alleen maar mannen. Ja. Wat stoere viskleren aan. En, ja, dus je niet direct uit als een vis. Als ik inderdaad een man, als je dat ik wel, je hebt ook al mooie dingen aan en allemaal van vest. En, ja. Gewoon lekker warm, praktisch. Ja, goed materiaal mee en dan vissen maar. Die vis die kijkt er niet naar hoor, of je speciale viskleren aan hebt. Nee. Ik zeg zelf soms ook wel eens gekscherend, ik ben aan het vissen, maar dan aan mensen eigenlijk. En dan praat ik met mensen. Nou, heb je weer beet? Ja, ik heb weer beet. Ja. Nou, ik heb gevangen nu eigenlijk. Hè? Ja. Nou, dan wens ik je heel veel succes. Dan ben ik heel benieuwd. Maar, ik had er net eentje helaas niet helemaal goed gehaakt. Wat zei je nou? Ik had er helaas eentje net niet helemaal goed gehaakt. Als je dan heel snel gaat haken, dan soms dan gaat hij in zijn zij, zeg maar. Dus dat, ja, want jouw collega, of noem maar collega, die zei ook van, ja, er zijn heel veel mannen, maar hoe ben je zo in het vissen verzeild geraakt dan? ja, ik ben eigenlijk een beetje opgegroeid in een familie die heel veel vist. Ik ben in Scheveningen opgegroeid. En dan gingen ze vaak vissen op makreel en op zeebaars. Ja. En nou, nu woon ik dan zelf in Zwolle. En daar hebben we geen zee. Maar het vissen vond ik wel gewoon heel leuk. Het is een soort adrenaline, hè? Ja? En, ja, als je dan ook nog wel eens een beetje druk hebt, dan is het ook nog wel eens gewoon leuk om lekker even quality time aan de kant van het water te hebben. Is het ook rustgevend dan, of is het gewoon keiharde concentratie hier? Allebei. Ja. En heeft Leeuwarden nou een goede vis? Is dit een goede visstad? Men zegt van wel, maar vandaag wil het niet. Voor mij in ieder geval niet helemaal. En wat ligt er aan dan? Wat is er nou aan de hand? Ligt er aan jezelf of aan de vissen? Ik denk aan mezelf. Nee, het kan van alles. Het kan met van alles te maken hebben. Dat het gewoon nog niet koud genoeg is, dat ze nog niet in de grachten hier zitten. Het kan zo zijn dat het water te hoog of te laag is. Het kan van alles zijn. Het kan ook gewoon zo zijn dat we niet het juiste kleurtje aas hebben. Ja, hè? Moet allemaal zo precies allemaal? Ja. Ja, hè? Ja. Dranke, zaak. Zei ik in trouwens in de comments, die zei ik eens te kijken bij Wobbedel. Die Wobbe. Wobbe is de LP-man hier, hè? In dezelfde stad. Als toen de King Kong records, die zit je in, daar kom ik ook wel eens. Maar als ik nog Wobbe. Dat is ook een LP-baas, man. LP-man-baas. LP-man. Het is niet wist je. Het is in winkel natuurlijk in de hands, in de fik. Er zit weer wat sneufarm natuurlijk, maar waarschijnlijk inmiddels hadden we de hele zaak hier weer hier. Dan zit de hele zaak ook vol, hè? Dan ga je naar Afrika, dan ga je ook. Goeie. Hoi. Ja, hier zit er de hele zaak vol. Hoe dat komen, ik weet het net. Maar goed, het is al heel mooi LP's hier. We zijn hier. De meeste van Taylor Swift ook wel. Queen. Voor de Queen-liefhebbers. Oh, goeiedag. Hier brandt de kachel. Ja, hier brandt de kachel, ja? Zo nou, netjes. hoe is het met jou? Hartstikke goed, jongen. Ja? Ja, geweldig. Ja, is de zaak weer een beetje op water? Want Tietzelien weer natuurlijk een grote brand. Vreselijk, hè? Ja. Dat is wel, maar we beginnen met zin op. Ja. We hebben altijd leuke, we hebben hele fijne gasten hebben we altijd hier. Ja, eigenlijk altijd druk, hè? Geen klanten, maar fijne gasten hebben we altijd. En een geweldige keuze met mooie prijzen. Zo, dat maakt het een verschil, hè? Oh, ja. Zo, dan eerst dingen kerst vergeten voor de prijzen. Ja, dat begint men hoort. Ja. Maar ik zal even naar mijn gasten daar. Ja, tuurlijk. Ja, ik ga verder, hè? Ik krijg nooit een tinkstreepjes op, dat is net achterom donders. Oh, nee, ja. Ja, dat is goed. Voorkomen. Oh, ja, kom goed, hè? Ik zwaai even. Ja. Hoi. Ik ben nu dus even op de voorstreek. Morgen publiceer ik een video dat ik van de Scraans naar Huzum Dwarp daarin. Was die nou al zien, die video, dan moest hij een lid worden van de Friese Vlogger. Kost een 9 cent. Maar dan krijg je die video, die morgen online komt, krijg je dan nodig al vast zien. Dus ja. En was natuurlijk de boel sponsor, dat ken ik. Was even bedankt achterlitten, dat ken je onder deze video. Dan sponsort de Friese Vlogger. Dus ja, dat kan allemaal, hè? Met dit de drankenzaak. Ja, ik zie je dus even een flesje lekkers. Oh, ja, een hele proefbalen hier liggen het wel. Jazeker. Daar had ik wel whiskycursussen zeker net. Kersten zijn wat muziek. Ja, Preoranje. Ja, Preoranje, ja, dat is altijd goed, hè? Ze zijn Preeuwen.
Die wordt lekker dus, ja? Alsjeblieft. Zeg ik er net bij wat het is. Nee, toch wel. Ik denk wat harder die flessen over zitten, maar... Ja. Dat is expres ding, maar dat is ook wel lekker roker, ja, dit. Ja, dat is het blinkproost, dan hast van tevoren geen oordeel, hè? Oh, wel lekker, ja. Ja, ik hoor, ja, want dit is ook een beetje sweeter nog wel. Ja. Het is net... Het is geen whisky. Het is geen whisky? Nee, Oh. het is mezcal. Oh. Dat is lekker. Ja, dat is een beetje hetzelfde als tequila. Maar bij tequila dan sieren ze zeg maar die cactussen. Ja. Hier graven ze een gat in de groen, smieten ze die cactussen erin, maar hitte kwallen en dan wordt het een soort van oven. Oké. En dan daar komt die branderige smaak dan ook bij. Lekker man. Oké man. Ja? Ja, lekker. Geweldig. Bij jou. Ja. Ja, je bent nacht. Een lekker sigaretje van het roken? Ja. Ja? Ja. Doe even een pauze? Ja, wat is dat? Van een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oh, hallo. Met je video, hallo, hoe is het met jou? Goed. Ja, wat ben je aan het doen? Huh? Wat, ga je de winkel hier? Nou, ik ben naar de leger des Heils. Oh, je leger des Heils? Ja. Oké. Zit het er nog? Ja, een paar mensen. Oh, oké. Ja. Ik ben nu klaar. Oh, je bent ook klaar? Ja, tot 2 uur maar, ik kan naar huis. Nou, fijne dag nog, fijn weekend hè? Ja, u ook. Goed Jen, dankjewel. Hoi. Oh. Wat is dit? Wat mag ik het in de mond doen? Hier. Wat is dit? Klauw. Mag ik het in de mond doen? Ja. Kijk eens. Daar was het gezegd. Ja, wat? Wie was hij zo weer gewoon? Oh, zo, dan mag ik het in de mond doen zo? Maar Klauw uit Syrië. Oh, uit Syrië? Ja. Ah, oké. Ja. Dat was sweet. Ja, dat is jouw bedrijf? Nee. Niet jouw bedrijf? Nee, dank. Nee? Zeba Sweets. Die. Ja, die. Nou, lekker hè? Lekker wel. Oh, mag ik een vrouwen? Jongen, ik kreeg van alles stafstappen hier. Ja, zo. Mag ik al mee, hè? Ja. Dan ga ik de mond leeg, maar. Kijk eens. Die. En die hier. Super. Ja. Lekker hè? Klammer, ja? Ja. Klammer, ja? Ja, reclame. Ja, reclame. Nou, Ja. super, hè? Dankjewel hè. Doei. Hoi. Ja. Goeie. Hoi. Jij die Friese vlogger, ja, je bent net bij ons geweest. Ja. Hier, nou, kom. Hier. Dat wij dat in heel veel... De techniek. Ja, hij heeft het techniek. Ja, klopt. Ik snap Mooi. net daar. Hij deed het. En toen waren wij er net. Ja, nee, precies. En niets anders heeft ervoor gestaan. Dus dat is... Nou, voor het klimaat. Ja. De folder die ik al, de folder had ik in de kont boezen. Oh, Ja, die heb je al, hè? Kies voor het klimaat. Nou, ons Jen, fijn weekend, succes hè? oké. Ja, wat is nou... Ja, joh. Hé jongens. Het is vreed, dat kent er net. Hoi. Hoi. Wat is nou een vreed? Hoi, wat is nou een vreed? Zonder even op de markt te wijzen. Dus ik mag maar even op de markt natuurlijk hè. Maar ja, het is toch vreed. En er is merk, dus daar geven we. Daar gaat hij. Hey, goeiedag jongen! Hey, jongen. Hey, hoe gaat het met jou? Ja, goed hè? Ja, waar ben je onderwijs net aan? Naar de auto nou. Oh, wat dan? Waar ga je heen dan? Ja, we gaan zo meteen een vriendin hebben naar het werk brengen. En zelf gewoon een lekker dagje, lekker niks en al. Hoort er ook bij. Nou, lekker Mag hè? ook wel eens heen. Ja, tuurlijk. Zo is dat. Nou, fijn weekend hè? Hetzelfde hè? Dank je. Oh, hier is ook al weer een artiest actief. Waar is er? Waar is Geraldo? Sinterklaas, die is even de stad in. Is er even de stad in? Hij is hier, Ik ken hem net. Ja, zie maar even. Waar is er nou? Ja, ik was eerder op camera gewoon. Maar waar is er nou? Zanger Geraldo. Waar kent hem net? Dat is nou krijgt die geweldige vlog als sluiterwerk als ik naar ziek ben. Zanger Geraldo. Zou dat hem wijzen misschien weer? Ja, dat wil niet nog hier. Ja. Je weet het goed is een muzikant. Dus hebben we nou, jongen, maar even mee. Ik zeg, maar goed man. Ja, die gaat het busje in. Zanger Geraldo, waar best toe? Kom maar. Goeie mevrouw. Hij ook een zanger, jongen? Hij ook een zanger, jongen?
Een zanger in een Sinterklaaspak. Ja, muziek naar die straatartiest, die man. Zanger Geraldo. De Leeuwarden Paus, zijn alter ego is Sinterklaas, weet ik van wat allemaal. Elke week bedenkt iets. Volgens mij heeft hij man gewoon een aandachtstoornis of iets dergelijks. Dus, maar wat is dat? Is er muziek met meisje dan net? Hij had wel een gitaar bij zich, dus er komt geluid uit. Ik weet niet of je de muziek kan noemen, maar... Toen ben je er net helemaal bij van. Ja. Weet je, het is leuk. Ja, het is leuk. Ik laat het daarbij houden. Maar ik denk wel, ik ken wel een filmpje, maar ik ken het vinden. Nee, ik denk dat dit een kat-en-muisspelletje is. Dan, als jij de bocht om gaat, dan zijn net de andere bocht om. Ja, dat zult wezen, ja. Ik ken hem net vinden. Het is nog wat lang door voordat hij waarom is zo doen. Nee, hij komt weer terug. Hij ging die kant op. Ja. Of hij gaat bij de visstand hier. Snackbar, ja, kan ik nog hier. Wat is dit? Is dit hem? Nee, die pak heeft hij aan, hè? Die pak. Had hij dit pak hoor? Heb je al iets van de schokkende verhalen van mij meegemaakt van de laatste tijd? Nee, maar je hebt wel klompen aan, zie ik. Ja, geweldig. Scherjonnetjes. Ja, scherjontjes? Ja, ik ben zelf de dag wezen halen. Vorige week donderdag. Oké. Toen waren ze dus nog maagdelijk wit. Wilgewit. Weet je al, een wilgehout wit. Ja, beetje. Maar toen ben ik s'avonds een of andere idioot tegengekomen. Die beschuldigde me ergens van. En die is overtuigd van dat ik een pedofiel ben. Oh. En heeft hij me maar in elkaar geslagen. Nee, en gisteravond heb ik eigenlijk ook gewoon op straat gehoord van iemand die erbij is geweest. Die ook aan dat kantje van de waag stond, onder de luifel. Een flinke Jaap. Ja, er zitten 5 hechtingen in. Het was eigenlijk, zo heb ik gisteravond gehoord, weet je wel, een verhaal van de straat. Ja. Van mensen die erbij aan. Ja, het was eigenlijk de bedoeling dat hij je dood zou schoppen. What the fuck? Oké. Hij was al... Ik weet niet wat hij met zijn leven doet, maar hij was al op zoek naar mij. Oh? Ik heb nooit geen contact met deze persoon. Nee. Het moment dat deze persoon aan mij duidelijk maakte, een 2,5, 3 jaar geleden, dat hij nog iets van agressie-reguleringstherapie nodig had. Toen had ik zoiets van, nou, ik heb mijn situatie in mijn leven. Nee, zo'n mens heb ik even momenteel niet nodig. Zou ik waarschijnlijk niet zo uitgedrukt hebben. Komt een beetje iets te bot over, maar dan heb ik natuurlijk afstand van hem genomen. Ja. En sindsdien begon hij eigenlijk alleen maar op straat te scanderen van mij. Hey, pedofiel! Nee, wel? En altijd dreigen en wat dan ook. Ja. Ik heb hem toen... En hoe ging dat nou dan? Want je kwam hem tegen en hij begon in één keer te slaan of zo? Ja. Geen woorden, niks meer. En op het bruggetje bij het monumentje van Meindert, hè? Ja. En gisteren, toen had ik even slachtofferhulp aan de telefoon. En toen ging ik naar het moment dat ik door mijn knie werd heen geschopt. Dus ik kwam lager in... En toen heb ik een gedachte gehad van... Ik ben benieuwd of deze figuur gaat stoppen als ik op de grond lig. Ja, dat kan niet gebeuren. Want ja, uiteindelijk Meindert is waarschijnlijk ook op de grond gelegen. Dat was die voetafdruk van die Nike die achter in zijn nek stond. Dat is waarschijnlijk zijn doodschop geweest. Ja, op die manier. Ja. Heftig, man. Maar deze gozer is dus gewoon alleen maar overtuigd van het tegenovergestelde waar ik primair als mens voor uitkom. Hey! Kijk deze! Hey, kijk eens de Frieske vlogger. Wat heb jij voor Ja, wij kennen elkaar wel, ja. Ja, jullie kennen ook elkaar. Ja, geweldig. Zie je? Laten we elkaar de kaashandel. Hij is back. Hij is back, ja. Ik heb het ook op die groep gezet van... je bent Geraldo, waar is Geraldo nou? Geraldo? Ja, Geraldo, zanger Geraldo. Om het verhaal naar voren te brengen. Ja. Gisteren liet ik het Geraldo zien. Van, wat? Het is nog steeds het allermeeste videootje... Nee, het videootje wat het meest is bekeken bij jou, toch? Die waar ik een dat denk je de hele tijd, maar zo is het niet. Nee, hebben er meer die... Ja, tuurlijk. Ik heb ze wel eens doorlopen. Nee. Ik denk van die harde schijf. Ja, die harde schijf. Ja. Niet dat ik met die eer wil gaan dragen, maar dat is zo'n... Voor mij is het nog steeds het filmpje van... Als ik mensen mij wil laten leren kennen... Als ik Kijk even naar die video. Dan zie je een eerste indruk van me. Ja. Hoe heet die video, Arno? Straatpraat XXL. 9... Zo heten ze allemaal bijna. Deze weet ik. Zien. Nee, maar dit was een beetje... Nou goed, dan kijken ze alle video's, dat is goed. Ja. Ik geef ze allemaal dezelfde titel. Ik jou gewoon alle video's gewoon dezelfde titel. En dan zeg je van, ja, dan mag die video even zeggen. Straatpraat XXL. Ja, maar ze heten ze alle ja. Dat mag ze alle yes dus. Ja, best wel. Hey jongens, ga je goed hè? Ja, het gaat je alleen maar beter. Ja, hey, dankjewel. En als we dat samen doen, hè? Dan zijn we een samenleving, dan wordt het alleen maar mooier. Ja. Wat is het? Cambuur? Cambuur, ja. Cambuur gaat winnen. Nou, mooi. Sturen we zo op, Cambuur gaat winnen. Cambuur kampioen. Hartstikke leuk. En mochten ze nou toch geïnteresseerd zijn in de zanger die hier dus op de markt onder het jongen is, dan ried ik die om deze video te zien, want daar hier dan ook echt een rol. Dus, nou.
Crime ja. Ja, daar had eerst wat eten. Nee, dat gewoon staan achter de oerslaan van de smaak. Zo lekker dit. Zie. Dit is gewoon iets in schoon wijflijn. Hey! Ik wil het filmen. Goeiedag, ik wil het filmen. Hé? Goeiedag meneer. Wat ben je jongen man? Oh. Wat heb je? Haal je een blik bier of zo? Johan, goedemiddag. Nee, dat mag niet. Dat doen we maar net, hoor. Je moet rijden, Nee, niks ervan. Maar wat ben je aan het doen? Die haal je blikken? De camera dan er zo uit. Zo. Afgerisseerd. Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. YouTube? Oh, ja, dat mag. Ik wil met mijn vrouw op, dat geld.